De avond valt, maar het is heerlijk buiten. Er klopte van het weerbericht geen drol. Alweer slaan Gert Hiemstra en Cornuiten, zoals Piet Paulusma en Erwin Krol. Die dachten dat de kans op regen zwol. De plank volslagen mist, dus weer een flater. Want in de schaduw van een parasol zit ik op een terrasje aan het water. Ik volg na heel zo'n middag vlieren fluiten, wat rondgeslenter en geknikkebol. En zwijmelen bij blote dameskuiten, sinds juni, het is niet zo'n actueel nummer. Sinds juni al hetzelfde protocol, om 7 uur een bord gebakken school. Of biefstuk met patat en even later, mijn pens van al het schransen veel te vol. Zit ik op een terrasje aan het water. Zich met dit weer binnen op te sluiten, wat toch de meesten doen, vind ik te dol. Men zal wel voor de beeldbuis samen kluiten, vanavond is het Ajax-Arsenal. Een geestverwant die naast me zit zegt, skol, waarschijnlijk net als ik, een voetbalhater. En net als hij, alleen met minder lol, zit ik op een terrasje aan het water. O, tijd van seks en drugs en rock en roll. Ik mis u, sinds ik van mijn psychiater gedwongen stoppen moest met alcohol. Zit ik op een terrasje aan het water. Hoe in ons land onze duiven eruit zien. Dit zijn onze duiven, dit.